kijkt nu een video. Het is al de volgende dag. Ik heb gisteren ook deels gemaakt. Moor heeft dus bij me geslapen. Wee. En wij gaan... Ik weet niet wat we vandaag gaan doen. Dus vandaag gaan we weer filmen. En Jamoor ook op haar. Maar ze is nu nog aan het omkleden. Ik ga ook omkleden. Dus ik pak even mijn kleren. Jamoor, waar liggen jouw kleren? We hebben gewoon gisteravond snoep op. Ja, we slaapten echt om 11 uur. Ja, jij moet aan het opkleden. Ja, ik zet hem nu wel even op pauze, want ik ga even mijn kleren pakken en dan kom ik bij jullie terug. Ik heb mijn kleding aan, Jamoor ook. Nou ja, we moeten wel een beetje opruimen, want we gaan zo Ja, op weg. kamer opruimen. Want we gaan straks weg. Ja. Onze fietsen zijn omgevallen door de wind. Oh, jongens, kijk dit. Fietsen zijn OMG. Ze zijn omgevallen door de wind. Jullie denken, waarom is die kerstboom daar van de buren? OMG. Jongen. Onze fietsen zijn omgevallen. Nou, oké. Oké, we moeten opruimen. Ik krijg mijn fiets niet los. Ik help met deze. Dit is makkelijk, jongen. Oh ja, probeer die van mij eens. Oké. Nee, niet juist trekken, jongen. Oké, het klopt. Ja, je komt er makkelijk in als je gewoon zo doet. Wow. Oké, wij gaan even de kamer opruimen en dan zien we wel verder. Dan kom ik weer bij jullie terug. En ik weet niet wat we dan aan het doen zijn. De kamer is aardig opgeruimd. Bed opgemaakt. Eerste keer dat ik het bijna doe. Ja, hier nog even dat gaat Jamoor meenemen. Verder is de kamer wel opgeruimd. Ja, nog een beetje dan hier zo. Maar daar heeft Jamoor gezeten. Maar we gaan dus straks naar Jamoors huis. En dan... toen gaan we even... Waar gingen we ook weer heen? Nee, stad is dicht. Echt alles. Ja, echt alles. Dus er loopt geen mens. Nee. Ja, misschien wel over de Koemarkt, maar... Dan gaan we toch naar die andere Action, want die is wel open op zondag. Action? Ja, dat kan wel. We kunnen ook naar de Albert Grote. Ik heb hier een bubbel. Oh, wow, ik zie hem nog niet goed zien. Mag ik hem zien? Het lijkt net Luchtbubbel. zo'n luchtbubbel. Wacht. Ik weet niet, maar dat betekent dat ik te weinig water drink. Ja, kan wel, ja. Dus stel dat je ziet dat ik te vaak dit doe, weten jullie dat het die bubbel is. Ja. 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 Ik weet niet meer wat je moet zeggen. Nee. Ja, maar had hem uitgezegd. Maar ik ben dus nog niet helemaal klaar. Ik doe altijd nog. Jullie kennen dit wel. Oh, andersom. Wacht, wat? Ja, Nivea. Eigenlijk gewoon hoort het bij jullie zo. Ja, Nivea. Oké, dat is super dom. Nou, dan doe ik het een beetje over mijn hele gezicht. Waarom valt alles bij mij? Oké. Dan doe ik het. Zet in de reacties als je dit ook altijd in de ochtend doet. Ik wel. Oké. Nou. En trouwens, jullie denken, waarom kijk je hierheen?
een spiegel. Dus dan kijk ik daar even heen. Ja hoor. Nou, genoeg zo. En dan kijk hoor. Kennen jullie dat? Oh, de watjes zijn op shit. Oké. Oké, dat gaat dan vandaag niet door. Nou. Vast is er bijna niks. Dus dat was het dus. En ik ga dus mijn morning routine laten zien. Sin heeft het al gehad. Ja, ik Maar- heb het al soort van gehad, want we hebben geen watjes meer. Dat doe ik namelijk. En ik ga ook even vragen aan mijn moeder of we watjes hebben. Dus ja. We zeggen tegelijk dus ja. Ik ben volgens mij echt geen watjes. En ik doe altijd. Deze ook nog een beetje. Misschien weet jullie niet wat dat is. Dan ga ik heel even hierheen. Misschien weet. Maar oké. Laten we dan gewoon gaan beginnen. Nou, jullie horen ja hoor. Oké, ik doe altijd. Deze. Op mijn handen. En dan. Ja, we hebben verschillende verzorgroutines. Ik leg de camera gewoon even hier. Dat is wat een beetje. Ik gebruik altijd deo. Dat heb ik al gedaan. Mijn Nivea crème, zoals ik ook bij Heb mij... ik ook al gedaan bij mij. Hè? Ik heb die. Deel 3 dat ik liet zien. En ik heb ook dit. Is een lekker geurtje. Maar ik heb er ook nog één. Maar die is alleen voor... Ik denk dat het ook wel een beetje. als je klaar bent met de Ik doe douche. nog een dus klein die beetje. moet erin zitten. Even kijken. Ik heb ook nog foundation. Maar dat doe ik niet op. Omdat ik het alleen op bij feestjes. Want ja. En ik heb ook nog handcrème. Dat ik op ga doen. En dan heb ik even mijn kleine Dan krijg je een sponsje beetje een nodig. glimpje. Ja, ik heb een kleine sponsje. Dus ja. Wat ga je doen? Ja, ik heb een sponsje nodig. Dus doe ik mijn camera iets hoger. Kijk zo. Ik heb mijn haar even in de knot gedaan. Laten we dan maar Zo eerst deed ik beginnen ook. met Nivea. Volgens als jij Uit. mijn delen hebt gezien van onze video, dan ja, snap je wel dat ik dit elke keer gebruik. Omdat het gewoon heel erg goed is voor je huid. Want als je steeds make-up op gaat doen en zo, dan... Oh, en trouwens, als ik telkens dit doe, Wat heb je allemaal bij je? dan, ja, ik heb hier een bubbel. Kijk, zie je? Omdat ik te weinig drink. En dan krijg je dat. Dus ik geef je tip altijd goed drinken. Oeh, onder de douche. En ja, nu ga ik het gewoon lekker insmeren. Doe je dat met die spons? Ja. Dat is een make-up spons, hè? Ja, dat weet ik. Maar het gaat wel veel makkelijker dan met mijn handen. Ja, dat is wel waar. Oké, nou, ik wacht even op jouw moord tot het klaar is en kom ik weer bij jullie terug. Nou jongens, wij gaan noedels eten als ontbijt. Misschien is het een beetje raar, maar we hebben allebei heel veel zin in noedels. Toch? Ja, moeder die is ook even gestopt met haar video. Maar wij gaan dus noedels eten. Ja, dus tot zo. Tot zo. Oh, oké, tot zo. We gaan noedels maken. Nou, ik heb schoutjes. Eén voor Jammer en één voor... Ja, en dan gaan we Laat ik even... ook wel aan. Oh, gaan we doen. En dan ga ik hem even maken. Nou, klaar met de noedels. En dat is die van Jammer. Ik eet met stokjes. Jammer ook. Kunnen jullie wel met stokjes eten? Ik wel. Ik denk dat ik straks wel even het water ga eruit schenken. Dus dan ga ik het heel even door het water, want dan
Oh, ik ben nog klaar. En ik ga het dus proeven. Oh, ik moet even omgekeerd. Ja, mooi eten dus ook met stokjes. Bijna voor het eerst. Lukt het? Ik heb het dus al in China geleerd. Het lukt. Ik ben in China geweest. Heet. Ik ga het eens proeven. Oh, lekker. Nou, ik ga verder eten. En dan, ja. We zijn al lang klaar met de, met de noedels. Dus we gaan nu even fietsen. Onze fietsen waren omgevallen, maar die hebben we weer dus recht opgezet. Maar wij gaan dus even naar Jamo's huis. Want mijn ouders die gaan even naar de kerstmarkt. En wij wouden niet mee, omdat het super saai is. Dus we gaan even naar het huis van Jamo. Ik ben in het winkelcentrum. Nou, niet in het winkelcentrum, in het grote winkelcentrum. Ja. Dus waar die hele grote Albert Heijn zit. En zo. Die hele grote. Dus gewoon... We kunnen ook even bij de Action kijken. Maar... Ja, zullen we daar even kijken? Ja, we kunnen gaan even bij de Action kijken. Maar mensen, ja, er is hier overal verbouwd ook. Ja, het is een nieuwe Action. Maar dus ik ga het even dingen laten zien. Hey, daar zijn we weer. Ik kan heel lang niet vloggen nu, want mijn opslagruimte was te vol. Maar nu heb ik het denk ik heb Google weggegooid. Misschien een beetje dom, maar ja. Wij waren net naar de Action. Daar heb ik misschien ook een video om gemaakt. Net, want dit wordt wel aan elkaar geplakt. Ja. We hebben een beetje geel in ons haar. Ja, kijk, die van ziet mij wel nog oranje. Die van mij zie je ook. Ja, die van Jamoor zie je wel goed. Kijk, hier zie je wel. Ja, en hier zo. En ik was dus ook aan het vloggen. En mensen, goed nieuws. Want ik krijg zometeen 2 nieuwe fietsen. Ik kan kiezen nou, tussen 1 of niet 2, maar ja, ik krijg een zwarte of een donkerblauwe. Dus mag ik zoiets paarsachtige met alle 2 versnelling. Dus dat komt goed. Want mijn oude fiets, die was toen we naar de Action gingen, was hij een beetje, ja, ging die lek. Dus ja. Dus ja, ik ga ook bij haar eten. Ze heeft bij me geslapen en nu ga ik ook bij haar eten. We gaan vissticks eten. Ja, alleen vissticks? Ja, met nog wel dingen erbij hoor. Ja, oké, ik dacht al. Oké, dus dan kom ik bij jullie terug straks, denk ik. Ja, oké. Jongens, ik ga de video afsluiten. Dus like de video en abonneer op mijn account. En ik ga de video dus afsluiten. Doei!